Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Zullen we de eerste zijn, die spelers? En
zijn reeks van Europese kampioenschappen. Dus eerst aan de 120 aan de slag gaan. En dan de 18 en de 16 komen later in de zomer aan de bank. Daar zitten ook een aantal nationale selectiespelers hier in de zaal. En bondscoach Peter van Noord tekent op dit moment de lijn uit. Overigens ook de hoofdcoach van Den Helder, de Den Helder Suns, Eredivisie team. Met een verdedigende identiteit. En dat wil hij ook deze jonge de Lions overbrengen. Scoren is 62-47 in het voordeel van Team On The Habit. Ik moet ook wel zeggen dat Team On The Habit de ritme van de team die naar de maar die zijn wel de trippers van het hier. Dus we hebben een oude jongen en een meerderheid. Die jongens hebben afgelopen week getraind samen onder leiding van coach Yuri Pedel, Boas Mensa, Xavier van Lierop en assistent Benicio Leons. Met een blessure is hij toch een grote toegevoegde waarde voor ons. En we gaan beginnen aan het vierde kwart. Nummer 4, Nino Flenker aan de bal innemen. Thank you.
scoorde. Hoeveel punten heb jij? En van wissels bij beide teams. Nummer 2, Norbert Nelissen. Terug het veld in. Norby speelde vorig jaar in Utah. Keer terug naar Nederland. Hier in de zaal. En ook Ruud Luttemans. Met een prachtige witte matching hoofdklap. Nummer 6. Duitsland afgelopen jaar. Hier weer. Oh, ja.
Onder de spelers.
groepschat. Daar gebeurde het een en ander in. Maar de uitslag van deze wedstrijd is niet heel belangrijk. Wat belangrijker is voor ons, is dat deze jongens in alles optiek de toekomst van de Nederlandse basketbalclub. Is Sadik aanwezig? Kom!
Ach, voll. Oh.